Het is weer Safier. De kei van boer Bart Leut rotstergaast, maar joert de graai er weer in. Het is wel betiid voor de tijd van het hier. Zeker nou te aan koude wieken voor de doorstiet. Maar de kei en het gas zijn er klaar voor. Volgens een Ierse theorie zeggen ze dat als die kei in februari eruit dorst, dat zij meer mogelijk kennen van hetzelfde gas wat wij in oktober stilleggen. Dus daarom is het betiid naar buiten toe. Wij denken toch dat het zo koud wordt zo, dat is eerlijk weer. Maar als het werkje soort mensen zien worden, dan maken ze wel weer even om in de stal. Ja? Dan is het weer even lekker warm. En wat vinden de kei ervan dat ze de joet al uitmaaien? Machtig! Die vinden het heerlijk, ja. Ze vinden gewoon die zinnen zo verschrikkelijk lekker om even rond te rennen en te draven. En als ze s'nachts nog lekker in de stal liggen kennen, dan is dat denk ik dat ze er heel blij mee binnen. En ze hebben net zoveel les van de kelten dat wij het, denk ik. Ja? Nee. Dus voor mij is dit een hele vrijheid. Het is volle minder werk om die kei buiten te hebben dan dat ze elke dag mis verzorgen in de stal. Dus ja, blij.